Oh, I'm me. 来吧。 How do you like the Dutch breakfast? Yeah, it's nice. It's nice. I like, yeah. It's very different than what you're used to, Yeah, isn't it? very different the Chinese. Chinese breakfast also always rice and Rice. something, yeah, Aha. noodle. Noodles and Yeah. rice. Yeah. And then you eat it with sticks. Yes? Yeah. What are you doing now? Cheese on Yeah, cheese. on chocolate paste. Yeah. We are not very used to that combination. 问问谁呀？ But you're welcome to it. No, it's okay. It's creative. Yeah, it's meat. Meat, cheese and chocolate paste. Yeah. 哪有奶油啊？那个成块的那个。我以为那个不，还这个是吗？那个奶油啊。昨天新来的货。对。Finish. Delicious. How do you say? Yeah, delicious. Delicious. What's that in Chinese? 哪个好吃？ Maybe this one is okay. How do you say happy. delicious in Chinese? How do you say delicious in Chinese? 美味的，好吃。Good. 好吃。 Okay. This is too fat. Yeah, Hello. sometimes for baking stuff you use it, but this is no good. Ze eten protte vet in China. Nou ja, het is altijd triest, hè. Je eet het 3 keer warm en je probeert ze hier dus wat bij te brengen van nou, hè, verhoor je het voedingspatroon een beetje en sugars hoe je hem daarbij vullen. Ik bedoel, ze hebben om 10 uur hebben ze weer honger. Want Chinezen eten de hele dag terug. Ja. Nou ja, dat kan dus net. Ik bedoel, het kan natuurlijk wel sportief jongen, maar je moet wel weten wat je eet. En het maakt het hun niks uit. Ze eten vlak voor een training eten ze nog bijvoorbeeld een vette maaltijd. Ja. Nou, en je probeert ze toch een liets beetje. Hè? Op topsportniveau kun je de boel in ja, verbeteren. ja. Het zijn natuurlijk hartstikke goede sporters. Ze zijn heel enthousiast, maar ja, ze moeten nog samen protelleren. En als ze dat onder de knibbel krijgen. Nou, ja. Ze hebben Engelse lesnaam. Dus de bereidheid om wat te leren is heel hoog bij deze band. Dus dat is... Dat zit wel goed. Ja, dat zit echt wel goed, ja. Wat is het verschil in trainen? Nou, sowieso de taal al vanzelf. Want voordat ze iets onverstaan brengen is, handen, voeten, twabben, heel Chinees, een beetje Engels, een tolk ertussen. Ja, improviseren in een groot avontuur. Ja. En qua trainingsregime bij hun? Nou, voor u is het echt een makje, want deze mensen die toch gewoon precies was. Dat is gewoon altijd wend. Ja. Ik bedoel, voor hun is dit hun droom. Zij kunnen hier iets mee bereiken in het leven. Ze gaan net naar Squalita, dus zij gaan hier helemaal voor. En ze zijn gewoon wend, de trainers wil is wet. Dus wij brengen wel een beetje ontspanning brengen we erin. Maar voor hun is het een makje en voor u is het een makje omdat zij gewoon alles doen. Wij leren ze om zelf ook wat er over na te denken. Te denken van, hé, ik ga seren voeten, misschien moet ik deze training net doen. En dat ze ooit in China seren voeten had, dan zei de trainer van, dit zit op papier, dit doen we. En uiteindelijk kun je er dan nog betere prestaties uit halen, dat je het wat meer doseren. Ja, sowieso, dan je ze aardig wat meer hier en mij, dus dan kan het talent volle meer ontbalstrie. Want het is echt zo, je bent in Imperië stikken? Hier ben we steken de oudsten in deze groep, die ben al een jaar bij de Ruudwest, of ze les van de knibbels, al die blessures. En de jongeren die kunnen we gelukkig nog voor me. You learn different techniques, or is it much the same? Different. What is a big difference? I feel straight hip. It's The very hip? Push. Yeah. You're more Push. the Dutch skate more from the hip. Yeah. Ja, het is natuurlijk een heel groot cultuurverschil. Heel een verhaal werd uit het blik en docht. Ja, het is zeker een groot cultuurverschil. Ik bedoel, alleen het eten al natuurlijk. Hè. Ik ben daar kwamen en ik ben vet met chopsticks begonnen en Chinees eten. Nou ja, ik bedoel,
je maag is dat net wend, dus ik vreeg daarom een blikje cola. Dat ik in ieder geval mijn darmen een beetje scheen houden koe en dergelijke. Maar elke keer dat ik nou in het restaurant kom, ja, dan draven die bedieners naar achteren om een blikje cola te hellen. En dat wordt dan bij mij op het tafeldel zetten. Ik krijg me een bakje yoghurt en daar heb ik om vregen. Nou, daar ben ze dus heel trouw in. Hè? En het is ook altijd dezelfde bediende die het mij bedient. Nou, dat is natuurlijk, dat ben van die aparte verhalen. Ja. Ik ben steeds maar de beste Chinese ridder die we hier hebben, Li Belin, naar het ziekenhuis west. Die jongen die hier problemen al nier. Nou, lieke wat op meniscusklachten. Via Cambuur ben ik bij Geki Mijns terechtgekomen in de clubarts van FC Twente. Nou, ik ben de hele dag met die jonge paard bij MRI's gaan maken. Die wordt na je week geopereerd, want er zit een schork in zijn meniscus. Okay. En hij kwam waarom en hij was zo dankbaar. Nou, hij zei, zik die auto even waski. Dus dan stiet de beste rieder van, hè, omdat er zo bliert is dat ze de hele dag met mijn paard best. Ja, die was het dan mijn auto. Dus ja, dan moet ik wel uitje. En aan de ene kant is dat ik mooi. Hè, dat je dus toch een baan al opbouwt hè, met deze rieders. Hè, en ik vergelijk dat dan maar, ik zeg Sven Kramer net de auto waski van Gerard Kemkes. He, dat zijn dus dingetjes, het grote verschil met Nederland en China. Het zijn hele dankbare mensen, het zijn vriendelijke mensen. En ze doen verschrikkelijk hun best om het mij nooit zin te maken. Maar ik, omdat ze weten van, hey, wij willen beter worden, hè? Wij willen leren. En nou, dat is natuurlijk een heel dankbaar iets. Dus van beide kanten is het een ondervinding, weet je wat dan? Ja, nou ja, goed. Ik ben mijn hele leven eigenlijk een beetje een opleider geweest. Wie ik vroeger bij het Koos Mijniers zat, ben ik bij Cambuur bezig geweest. En zo ben ik bij het gewest ondergang geweest. Meestal beter maatje. En zo een van de eigenschappen is, als je van meestal kan horen, dan wil je weer ombetellen. Dus ja, ik bedoel, en dat snappen ze. En ja, dat is het mooie, hè? Dat ze me mooi uit eten nemen, dat ze me dit zien litten en dat ze zeggen, ze komen jongens bij mij op een kamer zitten in het hotel en we kunnen net praten, maar we zitten gewoon 2 uur. Nou, ik leer hun wat zien van Nederland, ze bladeren in alle boeken. Gewoon het idee dat ze een open door policy heeft. Ja, Safir ben wel, hè? Dus dat is geweldig. Eerst heel vreemd, afstandelijk, maar heel langzaam komen ze over de drempel heen. Ik hel ze steeds uit een comfortzone waai. En als ze weer bang binnen, dan kroepen ze er weer in. En nou, elke keer gaan we een stapje verder. En ja, dat is gewoon geweldig. Het is ontwikkelingswerk. Het is prachtig werk.